die avond. Mijn man zegt, je beeft nog steeds of je hele lijf, de plant die valt is op, je moet een Librium nemen. Neem het nooit, slecht voor je hersens, maar hij zegt almaar, neem een Librium en toen heb ik erin geslikt. Het beven hield op, bijna, maar ik was nog steeds gestrest. Niet alleen omdat Roy had gezegd dat ik het niet kan, huishouden onzin, dat weet je, maar omdat ik almaar denk, ik moet de politie bellen. Sorry, Aldo. En toen heb ik gebeld. Sorry. Maar ze begrepen me niet goed. Het was ook een beetje ingewikkeld om uit te leggen. Dus ik roep uiteindelijk, porno! Kinderporno! En toen ging alles ineens heel vlug. U heeft hem nog niet gevonden, hè? We zitten er met het hele team op. Waarom komt het niet in opsporing verzocht? Sorry. Zo snel gaat het niet. Er is afspraak met de moeder om het uit de pers te houden. Ja, vanwege de carrière zeker. Dat ze daaraan denkt. Zelfs u. Maar ook om Roy. Misschien. Hoezo? Die kenden ze nauwelijks. Niet nauwelijks. Sorry. Wat bedoelt u? Die durft het natuurlijk niet te zeggen. Die schaamt zich dood. Ook tegenover de man. U zei toch dat u ons alles heeft verteld wat u wist? Ja, dat is ook zo, behalve dat ene. Dat noemen ze verraaien en dat haat ik. Mensen die elkaar aangeven, dat is het ergste wat er bestaat. Die klikmijn voor de sociale dienst, de belasting, het haalt het rotst in de mens omhoog. Daarom is het overal zo'n succes natuurlijk. Als er zwart werkt omdat het anders niet gaat, je moet altijd op je hoede zijn. En dat zo'n Wim Kok dat hierop toestaat, hè? Hij is wel geen socialist meer, sorry. Maar toch. Mevrouw Van Worsen, het gaat nu om het kind. Oh ja, u hebt gelijk. Arme Gabriel. Wat hebben ze met hem gedaan? Ik moet het ze vertellen, ook al is het klikken. Aldo zei, ze doet het met Roy. Mevrouw de Wilde. Jezus! Nee, niet kwam. Ze vond hem aardig. Net als ik. Wij allemaal. U zei zelf dat u hem al lang zocht. Dat u hem bijna op het spoor was. Hij heeft Aldo's huis gebruikt om onder te duiken. Niet ergens ver weg. Juist midden in Amsterdam. Juist doen wat niemand verwacht. Brutaal, hè? Hij heeft de hele tijd toneel gespeeld. Niet Aldo,